Volgende bericht is een oproep voor de Nederlandse postbedrijven. Dan wel de postbedrijven die in Nederland actief zijn. Om een brief die ik binnenkort versturen ga, dat vooral goed te behandelen. Het is een belangrijke brief. De brief zal zich bevinden in een witte envelop van de gebruikelijke aanmetings. Er zal een adres op vermeld wezen. Rechtsboven zal het noodzakelijk aantal postzegels plakt wezen. En die zal verstuurd worden uit Maastricht. Dat is de hoofdstad van Limburg. Dat grenst aan België, Luxemburg en Duitsland. Drie mooie landen. En naar een van die landen zal die brief verstuurd worden. Dan zoekt tevens ook de Duitse bedrijven, want het land is dus Duitsland, oproepen willen om deze brieven goed te behandelen. Het probleem is, ik beheers de taal die in dit buurland sprutsen wordt, maar zeer gebrekkig. Dus ik maak het hier horen bij een oproep die ik in mijn eigen taal hoor. Voor de rest hoop ik dat voor de postbodes dan, dat binnenkort het ambt, het beroep van postbode in een beter daglicht te staan komt. En dat die mensen ook bij jaren betalen krijgen. En dat ze wat fatsoenlijke beroepskleding, dat ze nou fatsoenlijke beroepskleding verzorgen worden. Dat zou ontzettend mooi zijn. En dat is een mooi kriespakketje of een flesje wien. Om de vol tier te zijn, dat is gewoon het verkeerd. Het zou mooi zijn. Mensen bedankt.